iedereen. Welkom bij een nieuwe video. Ik was bezig met mij klaar te maken om een reading te maken voor de energie van de komende week. Toen dat ik mij bedacht dat, dat er eigenlijk een belangrijke boodschap is dat ik mag delen. Ik was met mijn tweeling Blam aan het spreken over het feit dat er nog heel veel onduidelijkheden en misverstanden rond tweelingvlammen zijn. En dat nog heel veel mensen ook het bestaan ervan enerzijds proberen wetenschappelijk te verklaren, maar anderzijds het ook gewoon wegduwen. Langs de andere kant zijn er dan ook weer heel veel mannen die in tweelingvlammen zijn. Mannen, vrouwen, bedoel, niet per se mannen, maar gewoon mensen. Die tweelingvlammen zijn, die het voor zichzelf niet herkennen dat ze het zijn. En dan zijn er weer andere mensen die denken dat ze een tweelingvlam zijn en zijn ze geen tweelingvlam. Of ze denken dat iemand, een bepaalde persoon, hun tweelingvlam is. En die is het niet. Integendeel, ze zetten zich vast in soms narcistische relaties, afhankelijke codependency. Waarin dat slachtofferschap en zo, al die copingmechanismen nog meer en nog duidelijker aan bod komen. Maar het probleem is dat net door een focus te constant en voortdurend te richten op de anderen, dat ze eigenlijk zichzelf gewoon vastzetten. En dat is alles behalve wat een echte tweelingvlamconnectie overgaat. Bij een tweelingvlamconnectie en een diepe zielsconnectie, dan word je geduwd om aan jezelf te gaan werken, om schaduwen aan te kijken. Dan is eigenlijk die diepe onvoorwaardelijke liefde die je voelt voor iemand anders, is eigenlijk de drijfveer, de fuel om zelf in je eigen diepste schaduwen te gaan kijken en daar te gaan induiken. En dat is één van de zaken, één van de, waarom je kan weten of dat je inderdaad in een echte tweelingvlamconnectie zit of niet. Natuurlijk, ook daar kan je natuurlijk weer controle over uitoefenen. En daar zit je natuurlijk weer het stuk dat, ja, dat je dingen kan gaan sturen, omdat je weet van, ah ja, als ze dat doen, dan is dat een signaal of een teken van. Maar het is belangrijk om eerlijk te worden met jezelf, eerlijk te zijn met jezelf, het nodige opzoekwerk te doen, maar tegelijkertijd ook je eigen onderscheidingsvermogen gaan gebruiken. En gaan kijken van welke informatie is er correct, welke informatie resoneer ik mee en met welke niet. Zo ook met de boodschappen en de video's dat ik deel via de readingen, via de tarotkaarten, via channelingen, via wat dat ook maar is dat ik ook creëer en maak. Mijn content, mijn video's, ze zijn ook niet voor iedereen bedoeld. Omdat we uiteindelijk elkaar... Ik ging zeggen beïnvloeden, maar beïnvloeden is niet het juiste woord. We inspireren elkaar. En de mensen die mijn volgers, mijn klanten, mijn wat dan ook zijn, en waar dat ik een zielsafspraak mee heb om hen op het juiste pad te brengen, hen te helpen in een bewustwording en in een missie te laten stappen, die gaan dan op hun beurt hun kennis, hun talenten gaan aanwenden om te gebruiken dan weer in, voor andere mensen. En zo verspreiden we licht en liefde over de hele wereld. Maar zover zijn we nog niet. En dat maakt dat wanneer je op Google gaat, op internet gaat, dat belangrijk is dat je beseft dat er ook heel veel verkeerde informatie verspreid is. Bijvoorbeeld zelfs gewoon al het feit de misopvatting tussen dat tweelingvlammen en tweelingzielen, dat wordt door elkaar gebruikt. Maar dat zijn eigenlijk twee verschillende stukken. Dus ik zou zeggen, kijk zeker naar de video daarover dat ik al gemaakt heb, om het voor jezelf ook helder te krijgen. Want soms heb je te maken met een tweelingziel en andere keren heb je inderdaad te maken met een tweelingvlam of heb je te maken met een hoge soulmate. Ik was gehuwd met een soulmate. Ik bedoel, maar daarom betekent dat ook niet dat je daar altijd bij blijft. Relaties komen en gaan. En ook zelfs bij tweelingvlammen gebeurt het dat er soms zielen zijn die ervoor kiezen om niet verder te gaan. Ook al is op dit punt in de evolutie en waar dat we staan in de evolutie belangrijk dat zoveel mogelijk tweelingvlammen samenkomen in eenheid. Waarom? Omdat zij dan weer het kanaal zijn om die onvoorwaardelijke liefde door te geven aan andere zielen. Om te leren en te tonen voornamelijk. Niet gewoon te zeggen, maar te tonen hoe dat je leven vorm je vanuit de hoger bewustzijn. Hoe dat eruit ziet. Hoe dat is en dat ook effectief werkt.
En dat is hetgeen waar ik met mijn tweeling lang ook over bezig was. Van, het gaat er niet over wat dat wij zeggen. Het gaat erover dat we tonen aan andere mensen dat mogelijk is. Dat wij na 3 jaar in staat zijn om een harmonieuze relatie op te bouwen. Waarin dat we elk onze eigen individualiteit behouden. Elk onze eigen interesse, de vrijheid. Maar we zijn er wel. We zijn één team. We werken samen aan hetzelfde doel. En ja, er zijn momenten waarop we kwaad zijn en geboos zijn en gefrustreerd zijn. Maar allebei beseffen we ondertussen dat dat dan gaat over stukken nog in onszelf. Dat we weer nog dieper en nog verder mogen gaan healen en integreren. En dat zijn de dingen waar ik ook zie dat heel veel mensen zo vast in zitten. In het stuk van in het slachtofferbewustzijn. En hoe dat eigenlijk hun hele leven daarop gebouwd is. Dat is al één. Een ander stuk rond afhankelijkheid. En hoe dat we ze nog steeds naar anderen kijken. En anderen van het andere geslacht. Vaak in relaties, romantische relaties. Anderen nodig hebben. Om hun zelfwaarde. Of hun zelfzekerheid. Of hun zelfvertrouwen. Of gewoon een reden van bestaan te geven. Maar dat zijn allemaal hele diepe, belangrijke stukken die eerst moeten geheeld worden. Vooraleer dat je gewoon überhaupt maar in contact kan komen. Of in een harmonieuze relatie kan komen met je tweelingvlam. En ja, het kan zijn dat je al bijvoorbeeld fysiek, intiem en seks gehad hebt met je tweelingvlam. Dat kan zeker. Maar dat is geen bewijs om te zeggen dat je samen bent. Of dat je überhaupt een relatie hebt. Nee. Het pad van een tweelingvlam en een tweelingziel is het pad van jouw ziel. En dus gaat het altijd eerst over het energetische, over dat emotionele, dat mentale verder uitzuiveren en pas in laatste instantie het fysieke. En dat is hetgeen waar mijn tweelingvlam en ik een heel mooi voorbeeld in zijn. Dus door corona en al die dingen zijn we meer dan 3 jaar niet samen geweest. Maar waarom? Omdat dat net onze kans heeft gegeven om onze connectie op al die andere niveaus krachtiger te maken. En ook die ervaringen te hebben en daar doorheen te gaan en die know-how te hebben. Wij hebben allebei heel veel dingen geleerd daarover. Rond templates, rond relaties, rond overtuigingen dat we hebben en zoveel meer. En dat is hetgeen dat we tot vandaag eigenlijk ook tot de vaststelling komen zijn. Dat we ook dat nog meer en meer mogen en moeten gaan delen. Dus ik zou zeggen, blijf afgestemd op dit kanaal. Als je nieuwsgierig bent naar wat er nog allemaal komt. Ik weet het zelf ook niet altijd. Ook ik laat mij daarin leiden. Maar ik voelde nu, naar aanleiding van het gesprek, ook met mijn tweelingvlam. Want hij is voornamelijk de mannelijke energie, ik meer de vrouwelijke energie. Dat er weer heel veel dingen gaande zijn. Dus het is spannend. Maar ik blijf jullie op de hoogte houden van al onze ervaringen, al de dingen die we gemaakt hebben. Ik ben ook weer een nieuw boek begonnen aan te schrijven, waarin dat ook het thema is. De templates van die nieuwe relaties, de relaties vanuit het hogere bewustzijn, hoe dat dan is, wat dat we niet meer doen, wat dat we vroeger wel deden. Dus al die dingen, die patronen en zo, dat komt allemaal aan bod. En ik hoop dat ik voor iedereen een voorbeeld mag zijn dat het wel mogelijk is, dat inderdaad wel bestaat en dat ongeacht hoe je tegenaan loopt. Want ik heb nog niet heel veel gedeeld over mijn eigen proces, maar de mensen die dicht bij mij staan, die weten dat ik door heel veel watertjes gezwommen ben en heel veel obstakels overgeklommen ben of doorbroken heb. En die gaan te gepaste tijden ook gedeeld worden. Zodanig dat ze ook weer kunnen dienen als voorbeeld. Zodanig dat je zelf ook de moed en de kracht hebt om gewoon te blijven doorgaan en niet op te geven. Geef niet op aan de dingen waarin je gelooft. Geef niet op aan wat je diep van binnen voelt in je hart dat voorbestemd is voor jou. En net daarom zeg ik ook altijd van laat het idee of die identiteit van die ene persoon, laat dat los. Want dat beperkt jou alleen maar. In het leren van lessen natuurlijk, maar in het gewoon ook het omarmen van jezelf. Het gaat erover eerst die eenheid in jezelf te creëren. En dat is de eerste stap naar eenheid in je connectie. Met wie dat dan ook mag zijn. Zo, ik ga stoppen met preken. Maar ik wens jullie in ieder geval een hele fantastische, fijne zondag. Ik hoop dat je iets aan gehad hebt. Als je vragen hebt, zet ze gerust op de mail. Of als je wilt samenwerken in een sessie of je hebt een reading nodig met betrekking tot jouw tweelingvlam, dan stuur je die maar, of stuur me maar een mailtje of reserveer die wat dat je ook wilt. Wil je echt de diepte induiken?
Dan nodig ik je uit om alvast van start te gaan met het traject zelfrealisatie vanuit het hartgedragen bewustzijn. Waarom? Omdat we vanaf oktober weer de live sessies doen, de live groepsessies. En dus dan heb je eigenlijk ruim voldoende de tijd om al doorheen een aantal lessen te gaan, om al doorheen een aantal transmissies te gaan. Want het tool waarmee dat ik werk zijn de universele vlammen. Die zijn voor iedereen beschikbaar, maar we moeten gewoon weer leren 1 herinneren en 2 moeten we weer leren hoe dat we ze gaan gebruiken. Die zijn super krachtig, ook mijn tweelingvlam gebruikt. Hij stond versteld van wat het allemaal met hem deed. Ook mijn klanten kreeg ik 1 voor 1 dezelfde feedback. En dus de bedoeling is dat we die informatie zoveel mogelijk gaan verspreiden. Dus als jij zoiets hebt van, ja, wat is dat, ben nieuwsgierig, ga eens kijken naar de website. Dus de link is vrij onderaan deze video. Ga eens kijken op de website. Twijfel niet. Als je twijfelt, dan is vaak je ego die zegt ja, maar, en van allerlei dingen probeert je te houden waar hij zit, je klein te houden, je vast te houden. En dat is hetgeen wat ik jou probeer nu door te duwen, doorheen te duwen. Soms doet het pijn. Vaak doet het heel veel pijn. Zeker wanneer dat gaat over die diepste schaduw en die angsten en die onzekerheden en alle andere shit dat we tegenaan komen. Maar als er iets is dat ik ondertussen weet en geleerd heb, de harde manier, is dat er altijd doorheen die zware, lastige emoties, dat er altijd weer verbetering is. Dat er altijd weer een weg vooruit is, dat het altijd weer beter gaat. En dat die onvoorwaardelijke liefde, dat overvloed, dat het manifesteren van je wensen moeiteloos kan gaan. Maar het vraagt natuurlijk van jou het nodige werk te doen. Ja, je ziet, ik ben nogal gepassioneerd daardoor, dus ik kan nogal een eentje doorgaan. Maar dat gaan we nu niet doen, want ik wil je zondag ook niet helemaal claimen. Zo, dat was het. Dus als je vragen hebt of opmerkingen of whatever dan ook, zet in de comments. En ik probeer zo vaak als zo snel mogelijk te antwoorden om jullie weer vooruit te helpen. Daag! Love you!